Wij kennen porselein voornamelijk als fragiele, glanzende, kleurrijke kopjes en andere sierlijke voorwerpen. Het aanbod porseleinen voorwerpen is echter heel wat groter. De Schauhalle van Porcelaan Manufactur in Meissen biedt een uitgebreide kijk op dit witte goud. Porselein is keramiek, onder extreme temperaturen gebakken. Het noodzakelijke bestanddeel van deze fragiele keramiek is de porseleinaarde, ook wel bekend onder de naam kaolin. Keurvorst van Saksen, August II, stond in de 17e en de 18e eeuw bekend als verzamelaar van Oost-Aziatisch porselein. Jaarlijks besteedde hij enorme bedragen aan deze dure kleinoden. Algemeen wordt aangenomen dat het Johann Friedrich Böttger was die er na talrijke vergeefse pogingen in 1718 slaagde porselein te maken. Hij ontwikkelde het procedé met het meest onmisbare bestanddeel van echt porselein, kaolin. De porseleinfabriek van Dresden kwam tot stand op 23 januari 1710. In datzelfde jaar nog werd de fabriek verplaatst naar de Albrechtsburg, te Meissen. Deze geïsoleerd liggende burcht bood immers meer garantie voor het bewaren van het recept voor de vervaardiging van het harde porselein. De Meissener producten werden vanaf 1722 voorzien van het merkteken KPM, Königliche Porzellan Manufactur. Dit KPM-merk werd circa 1725 tot 1740 gebruikt naast de blauw gekruiste degens van het Saksische leger. In de Vorführwerkstatt wordt demonstratief getoond hoe porseleinen meesterwerken vandaag worden gemaakt. Hier kan men zien hoe porselein, onder vaardige handen, vorm krijgt, welke methoden er worden gebruikt, hoe minuscule figuurtjes tot stand komen en hoe alles wordt samengevoegd tot ware kunstwerken. Porseleinschilders borstelen met uiterst dunne penseeltjes de meest ingewikkelde motieven in een uitzonderlijk kleurenpalet op de broze wanden. De eindproducten zijn steeds tot in het kleinste detail minutieus uitgewerkt en dragen in zich iets van de ziel van hun ontwerper. Elk stuk is handwerk en dat wordt vertaald in de hoge prijzen die voor dit porselein moeten worden neergeteld.
Het Museum Staatliche Porcelaan Manufactuur Meissen heeft een uitgebreid overzicht van bijna 300 jaar Meissener porselein. Niet te vergeten de tafelversiering uit 1749 voor de hoftafel van koning August III. En wat gedacht van deze feestelijk gedekte tafel?